Ja, wie ben ik? Ik ben Remco Bom. Ik kom uit Maastricht. En ik ben met whisky bezig op dit moment. Het heeft te maken met waar ik gewerkt heb. Ik heb nu al een aantal jaren bij InBev gewerkt. Ben ik heel erg met bier in aanraking gekomen, maar ook met derde producten. Onder andere whisky. En zodoende heb ik een vervolgstap gezet naar White & McKay. Dat is een Schots bedrijf. En daar was ik vertegenwoordiger van een whiskyportfolio. En daar is ook mijn droom ontstaan om zelf whisky te gaan produceren. Nou ja, dan ontstaat er dus een droom. Ik ben van nature nogal angstig aangelegd voor hoogtes. Maar toch heb ik de sprong gewaagd om uit een vliegtuig te stappen. Geweldige ervaring, zou iedereen moeten doen. Maar het heeft er ook mij toegezet om mijn droom met de whisky na te jagen. Dus ja, dan is de volgende stap heel logisch. Dan ga je op zoek naar de juiste samenwerkingspartners. In Zuid-Limburg heb ik een partner gezocht in Wijnboer. Peter Pelzer van Domein Altenborg. Is een bioboer. Hij heeft de accommodatie plus alle vergunningen om te kunnen stoken. En samen heb ik een bedrijf opgezet. En daarnaast, omdat we in de biosector zitten, was ik ook op zoek naar biologische granen. Nou, ik kom zelf uit Maastricht en de logische stap is dan een bioboer in Maastricht te zoeken. Dus ik werk ook samen met de Boshoofd, waar Ramon Nieste werkt. En hij levert zeg maar onze granen. Nou, de whisky, het verhaal. Ik heb een foto gemaakt van een kleine ketel. Dat is eigenlijk de stookketel. En wat wij doen, wij verkopen geen flessen, maar wij verkopen vaten whisky. En de hele beleving daaromheen. Ja, dit was gisteren. Ik ben natuurlijk dagelijks bezig met whisky. Ik kreeg een mailtje. Iemand was erg enthousiast en ja, hij heeft een vat whisky besteld, 50 liter. Doet me heel erg goed. Ik zie ook al een aantal whisky-liefhebbers volgens mij, dus ook mocht jullie interesse hebben in whisky, kom vooral naar de tafel straks. Nou, de doelgroep waar wij op inspelen is een slimme aankoop. Samen nieuwe smaken ontdekken. De insteek is om mensen naar ons toe te laten komen, maar ook hun collega's mee te nemen, vrienden mee te nemen. Geweldige ervaring. En natuurlijk, we werken samen met toplocaties in Zuid-Limburg. Onder andere kastelen. En dat is een hele mooie ervaring. Ja, ik denk ook graag aan morgen. Het model waar ik nu in zit is niet oneindig. Er moet nog een verdiepingsdag in. Met innovatieve ideeën is een whisky-app. En een app heeft natuurlijk een wereldwijd bereik. Maar het zou een ultieme vertaalslag zijn van de hele whiskybeleving. Waar we dan op in gaan spelen is een slimme aankoop op afstand. Je moet er dan aan denken dat mensen in Japan, in Amerika, zouden allemaal kunnen participeren in de whisky hier in Maastricht. Samen via de app smaken ontdekken. Dat is ook de bedoeling dat mensen hun eigen smaken van de whisky die ze proeven toevoegen aan het profiel. Er kunnen heel veel uitdagingen ontstaan. Nou ja, elke dag, elk moment van de dag bereikbaar. En wereldwijd toplocatie van Zuid-Limburg promoten. Dus we willen ook een stuk leisure meenemen vanuit Limburg. Dat kan heel erg interessant zijn, ook om het toerisme aan te wakkeren. Nou ja, de app. Eigenlijk zijn er 3 bouwstenen waar ik over nagedacht heb. Moet in ieder geval een slimme strategie zijn. Een gepolijst ontwerp. Ja, en natuurlijk heel belangrijk, een onzichtbare techniek, maar wel een goede techniek. Nou, dan weer het einde van de presentatie en wie ik zoek. Ik zoek met name visionairs, brandbuilders, mensen die heel erg betrokken zijn bij merkopbouw. Daar gaat het in de toekomst bij mij heel erg om. En online strategen. Dus even kort samengevat, de hele achterkant bij mij staat. De voorkant, ik ben nu whisky aan het vermarkten. En ik wil een nieuwe verdiepingsdag creëren door middel van de whisky app. En dat is mijn presentatie. Ja.